De mooie per se of de vrouwen per se? De mooie. Ja, beide is leuk. Ik vind persoonlijk de vrouwelijke per se mooi. De mooie per se. Nou, ik vind ze beide mooi. De vrouwen per se. Ik ben er bij de man West, dus dan de vrouwen. Ik vind de mooie per se mooi. Ja, ik vind beide lieken mooi. Ik vind persoonlijk de vrouw per se mooi. Ik vind beide wel mooi. Het is maar kijk waar je van houden. Waarom? Omdat ik zelf vroeger ik al kiezen. Het feest van de mooi per se vind ik leuk, maar ik vind zelf mooi wel natuurlijk wel wat leuker dan Shen natuurlijk. Dus ik denk wel de vrouw is per se uiteindelijk. Ja, leuk. Helemaal de vrouw op paas. Nou, ik denk dat mooie meer direct scoren is, meer zitbal, meer kweerslagen, meer bovenslagen. Nou, omdat die volle betten binnen. Ja, weet ik net. Dat is gewoon mooi, toch? Beetje meer mensen. Het is altijd ontiegelijk druk daar. En je is mooi omheen erin en ik kies helemaal bekend praten. Dat vind ik leuk. Het is hartstikke leuke dameskids en volle meer, denk ik, tussenspel. Volle spannender alweer, volle minder directe punten. Ik denk dat er meer omkeerd wordt. Dus ja, ik vind de dameskids hartstikke leuk. Mijn vrouw heeft al wel gelijk altijd, hè? Daar doe ik niks in te brengen. Gelukkig maar.